Bij een bijstandsuitkering heeft u rechten en plichten. Wij leggen het uit. Uw aanvraag wordt zorgvuldig bekeken, natuurlijk met respect voor uw privacy. Als u recht heeft op een aanvulling van uw inkomen, zorgen wij daarvoor. Als u werk zoekt, dan helpen wij u graag. Als u een uitkering aanvraagt, hebben wij uw paspoort of ID nodig. Solliciteer naar alle soorten werk, ook als u minder gaat verdienen of nog geen ervaring heeft. Krijgt u werk aangeboden, neem dat dan aan. Heeft u al werk? Zorg dan dat u dat houdt. Geef veranderingen in uw situatie op tijd aan ons door. Dus als u aan het werk gaat, ook als ZZP'er. Als u tijdelijk ergens anders gaat wonen of samen gaat wonen. Of als u een erfenis, gift, lening, auto, geldprijs of iets dergelijks krijgt. Wilt u naar het buitenland? Vraag dan 4 weken van tevoren toestemming. En als u uw rechten en plichten niet begrijpt, vraag ons informatie.